Ritme vindt in alles waarom. West ik juist, er is altijd wel een patroon van loeden te jaren. Denk aan machines, het dripje van een kraan, het tikje van de klok, maar ook om pijltjes langs de dik of een structuur in het behang. Ik mensen hebben behoefte aan patroon en ritme in het leven. Het zijn in de bioritme. We eten, we sliepen en we staan weer op. We leven nevens bepaalde gewoontes en structuren. Ritme is dus overal, net alleen in muziek, maar ook in een gedicht, een doens, beeldje in de kunst, ja zelfs in de montage van dit televisieprogramma. Overal ben wel ritmes. En als je wat jaren, dan begin ik automatisch al dat terug hinnen van alles betekent. Ik hoor alleen maar ritmes. Overal hoor ik ritmes. En overal hoor ik klanken. En overal hoor ik daar muziekjes uit. En dat kan van mijn eigen hakken op de straat zijn. En dat ga ik dan probeer ik daar een maatje van te maken. En dan probeer ik ook in mijn hoofd zo van, terwijl ze aan het lopen zijn, om daar een kick en een snare aan toe te voegen en dat het toch wel in de maat is. En meestal, dat is heel grappig, is dat ook zo. Dan kan je daar een muziekje van maken. Ik wacht op vooruitgang, maar ze bakken er niks van. Je maar nee, draagst te veel plan. Keus en cultuur together, ja het wordt te lang, dus we litten dus jaren. Ik wacht op vooruitgang, maar ze bakken er niks van. Je maar nee, draagst te veel plan. Kunst en cultuur together, ja het wordt te lang, dus we litten dus jaren. De bestuur, de gemeente, ja die snappen er niks van. Ze sissen wat ze willen, maar ze doggen er niks aan. En niks mooi, oren weekend en volgend hier net ben. Kijk de praatjes die ben van 8 hier, zwieren. Een gemeentebestuurder, niet want doorpraten lekker droeg ouwe hoeren. Ik zie van de stoplicht. En dan haast ik zo'n van blind mensen, haast ik dat gloed, tik, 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 tik. Dat is ik, iets wat je kent. Machines die je hoort, mensen die aan het timmeren zijn. Nou ja, de auto's die over straat rijden. Alles heeft ritme. Je zaak is nog dicht. Ja, dat is wel een beetje vroeg. Hey, en ritme en de telefoon. Ja. Het is nog leuk, toch? In de trein is het kadoen, kadoen. En dan denk ik, oh wat is dit prachtig. Ik kan niet slapen met een wekker, want dan moet ik de hele tijd bij mezelf denken van tik, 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 tik. Dan ga ik de hele tijd allemaal ritmes ertussenin verzinnen en dan kan ik niet op de wekker tikken. Ja, op dat geluid. Dan kan ik niet slapen. Ik moet de wekker uitzetten voordat ik kan slapen. Anders dan... Dus ik heb ook een digitale wekker. Als ik op de fiets zit en er rammelt iets aan mijn fiets, dan dat bijvoorbeeld al. Ik probeer overal patronen in te herkennen. Dat is echt... Bij de kassa. Ik jij eigenlijk overal wel wat in. Pup, nee, dan jij je dan gauw al weer wat dingen in. Elk wit dat ik bij die del is, ohne groen en van die voeten is een witte volle. Het koude gas daaronder krijgt meer, krijgt vier van de mannen, het leidt een dij. Nou wacht je op de zinnen. En hoor van de moelen en hoor van de grap. Wacht je op hoe het krijgt meer gas, laak het, shut me on, kom oerijn, laak het, laak het, laak het. Elk wit, vier wit, laak het, krijgt meer en glad. En meestal begin ik heel simpel en eindig ik met dikke drum en bass of zo. Want dan word ik zelf ook emotioneler in de vorm van wat explosiever, wat meer in een feeststemming, zeg maar. En dat ik echt helemaal los wil gaan. En het publiek meestal ook. Dus je bouwt meestal een bepaald gevoel op tot een bepaald hoogtepunt. En dan, er zit wel een bepaalde, ja, er zit wel emotie in. Als toen vers vallen eerst op muziek, zeg maar, dan kun je dat echt in gevoel hoe het vers verhoren, omdat je juist op een oorplak een accentlijst. Omdat je een oorwut, zeg maar, op een oorplak vallen is dan west het normaal vallen is. Er zijn hele minieme verschillen, maar voor mij essentiële verschillen. Dan denk ik, misschien is dat nog wel een belangrijke part van het vers dan ik eens tocht. In een van mijn sets doe ik bijvoorbeeld...
dat soort dingetjes. De vers wat ik vroeger vaak val is, dat is de man die erin moet. En dat je dan echt op de laatste 140 beats per minute, zeg maar. Dat is flink rap. En dat is dan echt, maar dan herhelst de regels. Dus hier is de man die erin moet. Die erin moet. Hier is de man die erin moet. Die erin moet. Dus dan broekst die erg, hè, omdat... Wat was ik de een keer is steeds maar een vers één keer vallen is. En dat het vooral op kwartvers is, dan leest het nog een keer voor. Dan leest het gewoon volle hudder voor. En dan misschien dan nog een keer, nog volle hudder. Ja, op een gegeven moment, dan vallen er helemaal letters vallen uit die moeder. Maar het publiek had het in de eerste instantie al een keer jet. Die had de tekst al een keer jet. Dus daarna kiest het een keer hudder doen, daarna nog hudder. En als je zo hoe zelf in opgeest, en dan willen ze mij nou. Ja, we zetten de beat on, we loopen hem. Dus hij wordt de hele tijd opnieuw draait, hetzelfde stukje. En dan kun je dus de hele tijd leuke dingetjes toevoegen. Je kan de hele tijd korte zintjes of lange zintjes toevoegen. En je kan heel vage rijmen. Dus dan creëer je dus eigenlijk dat puzzeltje. En op een gegeven moment dan voel je van, ja, nou klopt het, nou is het in een geheel. Als wij mijn nummers bezig winnen, dan kunnen we erin tellen, we kunnen 1, 2, 3, maar ik maak het een paar keer jaar en dan viel ik het en dan ga ik erin terug. Ik is eigenlijk in de muziek zelf heel sloom gaan of heel snel gaan, maar dan is het toch altijd het ritme west eigenlijk weer op waarom kist vallen. Had ik werk, had ik scroll, had ik vaak muziek op staan. Maar ik heel vaak een beetje trance-achtig of house of hip-hop, maar muziek zonder een stem. Omdat het oors maar die stem eigenlijk is, in een soort stemming, zeg maar. Maar die muziek, het ritme zit meer voor mij achter in de holle. Als ik ergens een beat hoor of iets, dan word ik vrolijk. Toen ik hier fjouwer wie toen stiek al te bewegen op een groen. Die mem die voerde er op les net met chin. Dus ik weet het, ik ben mooi ritme geboren en het zit erin en het kinderrecht net meer uit. Je staat op, je doet je dingen en er zit ook een bepaald ritme in. En als dat verstoord wordt, ja, dan ben je niet in je sas, zeg maar. Vaak heb je toch hele strakke stukken, maar ook een beetje dat hele losse wat je er dan in brengt. En dat is toch vaak die flowbeweging wat dan eigenlijk het extra, het mooie geeft aan de dans of aan het stuk wat je dan op dat moment bezig bent. Het eerste wat ik in dwan is, ik geef een rap dwan, een tekst, een bestaande tekst van mij. Die geef ik hem dwan op de beat en dan geef ik hem echt strak op de beat. Dus ik probeer hem precies op de tik van Klaas, precies op de tik te dwan. Dus ik get zo. Yo, kom binnen in de club. Praatjes, je doet me geen fuck. Ik zit er steen en denk wat een stuk. En dat gevoel heb ik net dagelijks. Ik praat het een beetje alles uit, maar ik laat even zien dat ik hem dus precies op de beat doe. En wat ik nou gedaan is, ik ga een beetje lui, een beetje achterover, een beetje te let rap eigenlijk. Dan krijg je dus eigenlijk een totaal oor gevoel bij de beat. Die gaat dus zo. Yo, kom binnen in de club. Praatjes, je doet me geen fuck. Ik zie de steen en denk wat een stuk. Dat gevoel heb ik net dagelijks. Nee. Dus dan krijg je dus een beetje het effect. De ene keer ben je dus gehaast, precies op de tik. En de tweede keer ben je dus iets achterover, een iets wat relaxtere sfeer. Wij noemen dat dan geen flow. Wij hebben het dan, tenminste ik heb het dan liever over een shuffle of een groove. Ik denk dat groove wat meest duidelijk is. Je kunt inderdaad je accenten net iets verplaatsen, waardoor je inderdaad of een luie laid-back groove krijgt, waar je een beetje chillend op kan bewegen. Je kan ook heel straightforward, heel strak tak, waardoor, wat vooral bij drum en bass dus vaak heel goed uitkomt. Ja. Als het voor jou kwartsmaat en als het ergens die snare, zeg maar. En de kisten wat mijn watje in, kist wat achter de tel zit in, of wat nij, wat slome timing, prutte jazzzangers die doen dat. Dus dat is het ritme voor mij. Als ik dan langs paaltjes rij en je gaat bijvoorbeeld met een bepaalde snelheid, dan voel je echt 1, 2, 3, 4. En dan ga je hem ook op een gegeven moment tellen. En ja, hoe sneller je rijdt, hoe sneller je 1, 2, 3, 4. Als wij met een nummer bezig binnen, dan hebben we ook heel vaak de neiging om alles 4 keer te doen. En dan weer verder met het horen. Dus het is makkelijk. Het klinkt makkelijk, het gaat makkelijk terug. Het zit in de mens om in liekwicht te tinken. Het klopje van die hart, het rin en zelfs het ademhaling gaat in stapjes van 2. Dat maakt het een fjouwertelsmaat zo noffelijk. Het is deelbaar toch 2 en veel dus natuurlijk. Als de snelheid en de maat van een ritme gelijk is, dan kun je verschillende ritmes combineren aan ritmische compositie. Je wordt in de housemuziek een soort gebruik van maken, maar het is overal op toepasbaar. Sjoch en jij maar eens hoe straks opbouwen kist.
Elk woord dat ik bij die del lees, onder groen en van die voeten, is een witte volle. Het koude gas daaronder krijgt mee en krijgt wier van de man het lijkt een dij. Nou wacht je op de zinnen. Hand voor de moel en hand voor de grap, wacht je op hoe het krijgt mee en gas, laak het. Shut me on, kom orijn. Laak het, laak het, laak het. Yo, kom binnen in de club. Praatjes, het dopt niet je fuck. Ik zit er steen en denk wat een stuk. Dat gevoel heb ik net dagelijks. Yo, kom binnen in de club. Praatjes, het dopt niet je fuck. Ik zit er steen en denk wat een stuk. Dat gevoel heb ik net dagelijks. Nee, yo, kom binnen in de club. Praatjes, het dopt niet je fuck. Ik zit er steen en denk wat een stuk. Dat gevoel heb ik net dagelijks. Kom orijn. Laak het, laak het, laak het. Elk wordt wier, wordt laak het bliert als een beer dat nog net opmaken is. Laak het krekt meent en glijdt. Krekt meent en bliert laakt het gas met een hoorn op de moelen. En elk wordt dat ik skien besef bij die delays op het nieuwe gas en van die dure voeten is een wittevolle dat laakt het en leidt zichzelf. Ik voel de beat om in nadere stroom, maar alsof het bloed is, goed is. Dingen die ik use is, feel is. Zonder twijfel, check ik de beat vol. Tik, tak, tiet is om. Het begint bij baby's, denk ik. Haast dan een fjouwe roer. Ja, dan als één in de moeder, als het fjouwe roer. Dus dan tellen ze. 1, 2, 3, 4. En zo begint het muziek. Ik ben wel alleen begonnen. Ja. De mens, ja, die loopt ook een 4 kwadraatmaat, lijkt het bijna wel. Net zoals gewoon, ja, ik denk, ja, het zit gewoon in de mensen bloed gewoon. Het is te begrijpen van mensen die zich er net zijn verdiepen. Zeg maar, het is herkenbaar. De klok is in oer, in fjouwer. Ja, fjouwer. En dat komt ja. ook weer met de maan. En, Ja. Dus misschien zo is het, ja, ik had er ook nog nooit. Nee, ik heb er ook nog nooit maar misschien zit dat er wel achter. Ja, ik ken. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Of inderdaad 8 tellen. Ja, je doet alles in 4 of 8 tellen, niet in 5. Nee. In Saudi-Arabië hebben ze misschien wel een hele orenflow, een heel oorritme op muziek. Als het over ben je wel maar in Spanje of in de Balkan opgroeist dan, of in Brazilië bijvoorbeeld. Ja, dan is het voor mij totaal normaal. Dan had je geen probleem mee. Dat is nevens maar echt een probleem van dat wij al van die verschrikkelijke saaie muziek om hier te krijgen uit wel groeien. In India of zo, daar hebben ze weer totaal orenritmes. Of je bent in Afrika, daar hebben ze ook totaal orenritmes. En ja, dat spreekt mij juist wel een beetje aan. Ik bedoel dat het een beetje afwijkt van het normale. Die multifunctionaliteit van de 4/4 is denk ik waarom die zo algemeen is. Kijk, 6/8 hoor je ook nog wel redelijk. En dat wordt al ietsje lastiger, zeg maar. En die gaan nog wel, want dat zijn ook even getallen. Maar 5/4, het is net weer zo'n priemgetal, hè, 5. Je kan er eigenlijk niet zoveel mee. Iedereen die zei Chimay, doch het nou net. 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 Als wij dansen, doe ik het heel veel dingen ook vanuit je gevoel. En je danst ook vanuit je eigen. En ja, die 5 tellen, gaat een beetje haaks tegen het gevoel in. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
ik moest gewoon echt voor mezelf tellen, want anders kwam ik gewoon helemaal niet meer uit. Nee. Dat is gewoon zo, het is gewoon zo raar dat dans gewoon zo vanzelfsprekend is geworden dat je dan in één keer na moet denken. 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2. Wij doen alles ook in evenwicht. Alles is 1-2, maar als wij een 3, dat past niet bij je. Nee, precies. Alles is 1-2. En volgens mij ook als je heel erg nadenkt in heel veel dingen, is alles 1-2. Jezus, is echt lastig. Het is gewoon heel moeilijk om dat een hele lange tijd goed te doen, zeg maar. Op een gegeven moment dan mis je toch weer iets en dan ben je weer de hele draad kwijt. En bij 4/4 is het weer een stuk minder. Zo gauw als het aanwiekst van liekwicht in een ritme, dan wordt het een stuk lastiger om een ritme te volgen. Het voelt onnatuurlijk aan, we zijn het net wend. Als de logica van 2, 4, 8 voort is, dan mag je niet in de kop erbij houden en meetellen. Maar ook dat is een kwestie van wennen en gewoonte. In andere culturen komen apartere maatsoorten volle vaker voor en hadden meesten er dus volle minder moeite mee. Maar voor u klinkt het wat vreemd. Zoch en jij maar eens hoe een 4-telsmaat klinkt. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Iedereen had zijn stijl, iedereen had zijn stijl, iedereen had zijn stijl, iedereen had zijn stijl, iedereen had zijn stijl. Echo weet ik het en let ik het again. Echo weet ik het en let ik het again. Echo weet ik het en let ik het again. Echo weet ik het en let ik het again. Ja, in het begin is het gewoon eventjes even moeilijk om erin te komen. Maar ja, misschien dat we het er wel meer in gaan brengen. Het is wel moeilijk, maar het is niet onmogelijk of zo om dat goed te doen. Ik combineer 5/8. Ik neem het altijd 5/8, maar met een 4/4 kun je echt wel combineren, want dat komt na verloop van tijd toch weer te garen. Als het uitgiest van een gelijke snelheid bij een 4-telsmaat en bij een 4-telsmaat en lijst de ritmes oer elkaar heen, dan helpt het ene ritme het oor in. Op zeker moment komen ze daar weer bij elkaar. Want 4 keer 5 is liekevolle als 5 keer 4. Zorg jij maar eens hoe zo'n verschoning in ritme klinkt. Iedereen had zijn stijl, iedereen had zijn stijl, iedereen had zijn stijl, iedereen had zijn stijl, iedereen had zijn stijl. Echo weet ik het en let ik het again. Echo weet ik het en let ik het again. Echo weet ik het en let ik het again. Echo weet ik het en let ik het again. Elk woord dat ik bij die del lees, ohne groene van die voeten, is een wittevolle. Het koude gas daaronder krijgt mee en krijgt 4 van de mannen het lijkt een dij. Nou wacht je op de zinnen. Hand van de moel en hand van de grap, wacht je op hoe het krijgt mee en gas, laak het. Shut me on, kom maar rein. Laak het, laak het, laak het. Yo, kom binnen in de club. Praatjes, het doet niet een puk. Ik zit er steen en denk wat een stuk. Dat gevoel heb ik net dagelijks. Yo, kom binnen in de club. Praatjes, het doet niet een puk. Ik zit er steen en denk wat een stuk. Dat gevoel heb ik net dagelijks. Ritme, het is de basis van muziek. Maar muziek is meer als alleen nog maar ritme. In aflevering 2 zit het haar over melodie en alles wat daarmee te krijgen had.